Okay. Yay. Are you ready? Papadipippi. Let's go. Let's go. Oh. Wat? Oké. Wat hè? Ik moet even spieken. Oh, jammer. Oh, die kan ik wel 1 keer. Ja. Woep, woep. Tip, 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 Ik tip. moet mijn balletje straks ergens gaan customizen, zie ik. Ja? Oh, shit. Woep, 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 woep. Oh, eroverheen. What the fuck? Daar heb je toch zelf geen invloed op dat? Moet gewoon Maar die op. bal daar liggen. Ja, nee, ik schoot iets te hard. Nou, let op. Ah. Kijk, ik lig gewoon rustig. Dat ding schiet me gewoon... Oh, toch niet. Ja, ik ga erin. Wee, yo. En... Mag weer opnieuw? Ik heb hem erin. Ik heb hem erin. 4. Serieus. Ja. Die onderste houten dingen deden helemaal niks voor mij. Kom jong, kom jong. Werk met. Ja. Werk met. Ja, Denk dat ik hem bij mij heb. deed die houten dingen helemaal niks hier. Ah, yeah, kom op. GG, ook een 4. Woep woep. Woehoe. Ik ga even iets riskeren. Oké, niet doen. Nee, daar was ik al achter. Het is nu gok in welke we moeten gaan eindigen of zo? Wat is er nog een keer? Ik weet niet, is ook niet. Je had toch een knop om... Om? Wat was het nog een keer? Oh, V was het. Ook Welke niet. zijn wel en welke kunnen we niet? Die ook niet. Oké, ik heb ze nu volgens mij allemaal gehad. Ik weet waar. In dat driehoek ding. Nee, daarachter. Achter dat driehoekding. Ah, daar. Ik zie hem. Ja, Alsjeblieft. ja, dankjewel. Hoeveel had je? 7. Oh, ik had 6. Slapshot. Slatshot. Oké, dat is moeilijker dan ik dacht. Kut, te zacht. Uh-oh. Shit. Donder er niet vanaf, jong. Te hard. Woehoe! Dubbel bouwerie. Te hard. Alhoewel. Nu zou je hem Blijf in één keer staan, erin kunnen. Blijf staan. Je zou hem nu in één keer erin kunnen. Hoppa! Triple bouwgie. Bouwerie. Field goal. Nee, te zacht. Oh, die moet echt keihard kijken. Oh ja, even hard. Hallo. Hallo. Oh ja! Ja, nee, overheen. Eroverheen. Godverdamme. Nee, te zacht. Ook weer te zacht. Zwaar teamwork zo, hè? En Over. overheen. What the fuck? Kom. Het is zacht. Te zacht. Nee, te hard zelfs nog. Piep, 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 piep. Te zacht. God, honden. Te zacht. Gelukkig hebben we op 15 gezet. Godverdamme. Veel te hard. Oh, ik raak de paal. Godverdamme. Ik heb hem, yes! Ik heb hem! Woep, woep. Ja, dat is hem! Ik ook. Woehoe!
moet zo zijn. Oh. Oké, ik snap hem. Wat ik deed? Niet doen. The fuck? Wow, ik word uit het park uitgeklasseerd. In het midden moet... Wat hè? Ik heb hem. Ik ook. Double bogie. Double balgie. Wat is dat ding in het midden hier? Hey! Go to jail. Oh, the fuck? Oh, ik snap hem al. Dit is een soort van Monopoly. Monopoly. Maar waar is de... Ah, daar. Huh? Oh, ik zit in de jail. Laat me liggen. Oh. Take a ride on Reading Railroads. En nu? Hier is een... Ehm... Advance... Ik ben bij het begin. Ja? Wat heb je gedaan dan? Ah. Oeh. De verkeerde holes gepakt. Godmandetje. Waterworks? Ja, die had ik dus net ook. Volgens mij. Oh, chill. Community chest. Oh. Take Oh, a six. ride down Waterworks. Waterworks. Ja. Je kunt deze ook overslaan, de volgende. En die community chest kun je ook overslaan. Oh, ik ben al uit mijn out of strokes. Ook volgens mij. Ben je op 13 ingesteld, Ja. zie ik net. Nee, ik had hem als 5. Oh, we waren op 13 allebei. Waar is dit ze? Ja, blijkbaar. Oh, oké. Veel mee, het was niet de allerleukste. Nee. Opnieuw! Andere... Oh, ik ben eruit. Let's go! Let's go! Oh, Oh, te hard. Ik kan hem wel falen. Hey, alsjeblieft. dank je. Doei. Par. Maar... Een dubbelbal, nee. Helaas. Oh, Te oh, hard. hola pola, hola pola. Oh, Te ben zacht. erin. Hij is erin, hè. Ah, is goed hoor. Nee! Oh. Trickshot. Woep, woep. Oh, jong. Bim. Bom. Bim, piep, piep. Bim, bim, bim. Bim. Oh. Oh, die hebben we een keertje gespeeld, dacht ik. Ik ken deze niet. Oh, die heeft iemand anders gespeeld. Senor Vanos. Misschien. Nee, ook niet. Dat is een kutmap in ieder geval. Zie. Oh. Kut als een niet leuk of kut als een moeilijk? Moeilijk. En daarom heet deze map ook Reach, hè? Oh nee!
Ik vind het goed. Wat vind je het goed? Oké. Ik heb gewoon respawned. Ik heb al een beurt opgeslagen, maar ik kan wel erin zitten. Beetje zitten cheaten, zit ik hier... Ik kan niet cheat. Nee, nee, nee! Ik heb me voorgenomen om niet te ragen. Ik heb het wel moeilijk. Nee. Hey, succes. Ik kijk ook hier ben aan het falen. Jammer joh. Nog 5. Nog 4. Hey, nog Ze gaan. ik heb die achterstand ingehaald, ja fuck. Oh, Oh, die jammer ga er joh. langs, jong. Godverdomme. Ja, ik ben nu een beetje langs. Ik wil niet meer. Nee? Ik wil Moet niet ik meer. F? Oh! What the fuck? Nee, nee. Ik heb hem. 3. Gewoon chill, ja. Ja, chill me naar je reden hoor. Je moet wachten als hij rechts zit. Ah! Hij moet rechts staan. Ah! Ja, dit gaat te langzaam. Oeh. Ja. En nu ligt hij dan stil. Maakt niet uit, ik heb hem. Yeah. Oh. Hier was een sneaky bitch. Ik weet het. Ik heb het nog niet. Dank je. Hij komt toch terug waarschijnlijk. Zie je? Ja. Daarachter is ook eentje op de helft. Hoi. Hallo. Oh, yay! Nee. Iets harder, iets harder. Ja joh. Harder. Harder dan ik hebben kan. Blijf liggen. God. Wat een leuke maps. Ja hè. Oh, jong. Oh. Oh, oké. Nu heb je hem zo. Dacht jij. Jazeker, dacht ik dat. Zie je? Oh. Zie je? Ik zei het toch. Oh. Oh nee. Hey! Ja, jij stootte mij weg, lul. Nee! Ja, blijf. Nee, dat niet! Blijf! Kut! Ik heb hem! Nee! Nice! Ja, ik heb hem. Hashtag hoe dan? Ja, vanaf dat punt. Oh. Ja. Ik wil zeggen, als je nu mist had. Oh, dat is... Oh. Nee, ik heb verkeerd. Niet doen, andere kant op moet je. Ja. Oh, ik had bijna hole one. Oh, wat is dit? Shit. Oh nee, goed zo, Ruud.
Ik wou zeggen, en nu mis. Hoppa. Ja, precies. Nee! Brrrr. Ik vind het goed, F. Ja, durft cheaten de jongen, hè. Nee. Goehoe. Ik heb wel een schot opgeofferd. Oh ja. 1, 2, wee! Oh, veld. Wacht even. Nee. Ja, ik heb hem. Nee, ik heb hem niet. Ik heb hem, Eagle. Je hoeft niet in het gat, hè. Daaronder kun je ook terechtkomen. Ja, je hebt hem bijna. Oh. Goed. Ja. Don't rage. Oh, ja. Nee. Ah! Bij mij viel die net precies midden op dat ding. Goed. Gaat hij Ja. nog? Ligt eraan Oh, of hij nu zeg. doet. Nee! Ah. Ja. Oh, gelukkig kan ik dat heel goed zien, zo. Ik durf niet goed. Ik zou hem buitenom doen. Wat ik nu doe. Ja. Pietje. En nu zou je hem één keer erin kunnen knallen. Ja. Nee, wacht. Nee. Oh, gelukkig. Je hebt hem. Punch. Boink. Nee, Ruud, dat meen je niet. Ah, kut. Nee, ik had hem bijna. Ja, daar gaat hij. Vanaf het start. Een paar. Een paar Oh, jij ook. ballen. Ja, joh. Paar. Oh, dit is deze baan. Oh, daar heb je geluk gehad. Een Albatros. Ik heb hem ook. Maar 4. Wat? Oh, ik ben bijna een hole in one. Nee. Bijna een hole in one. Dat was een mooie geweest. Wie? Nice. Een hole in voor. Hoe gaan? Oh, we hebben gefaald. We hebben gefaald. Oh. Komt ie. Ah, 6. Schmicht. Dubbel bogie. Oh nee. Oh, daar Jan. Godverdomme. Godverdomme. Probeer ook niet te falen of zo. Ik doe dat niet expres. Ik ben gewoon zo'n noob. Ah! Maar Ja, rustig, maar is dat- ook, rustig is ook geen optie. Zon. Ja! Oké. Woep woep. Doei! Oh. Het is mogelijk. Het is mogelijk. Om in één keer. Ah, scheiße, maar slice.
Te hard. Oh, ah ja, ah, la la la, la la la, yeah. Te zacht. Ik kan het permitteren. Let the rage begin. Hoe is dat nu dan? Oh ja, dat kun je zeker permitteren. Wat slecht. Oh, zo zijn ze hem in 1 keer erin kan knallen. Ik heb hem in 2 keer gedaan. Ja, ik moet hem ook in 2 keer doen. Ah! Te hard. Weer te hard. Rustig, rustig. Adem in, adem uit. Nog 1 keer. Oh. Nee. Oh. Oh, what the fuck. Te hard. Te zacht. Ik heb hem, ik heb hem, ik heb hem. Nee, ga er overheen. Nee, nee, blijf erin, blijf erin, blijf erin. Goed zo. Te hard. Ik heb hem, ik heb hem. 5. Dubbel Bauchri. Nee, ik kan redelijk halve snelheid van dat. Ja, Te iets zacht, harder. te zacht, te zacht, te zacht. Lul. Nee. Ja, bij mij beschermd dan. Oh jong. Je kunt ook gewoon links gaan, hè, dat wist je. Ik wil hem goed doen. Ik wil hem goed doen. Pjoe. Pjoe. Dat is dus een team moet hebben. Ah, de klul. Nu? Ze zakt. Nee. Honderdje. Oh ja, we zijn begonnen weer, zie ik. Sorry. Dat was niet hard genoeg. Kan dat ook? Hoe de fuck moet ik dit nu... Hoe? Dat? Hè? Ja, zo ja. Hey. Hey. Oh, kut. Hoi. Laat op je woord, jongeman. Ik heb gecheat. Hij heeft weer eens gecheat. En ik heb er een 7 in. Een triple Bauchri. Ik in 9. Yay. Oh, rustig. Oh, bijna! Ja, ik heb hem. 2. Ik heb hem. Ik heb hem. Harder. Harder. Hoe deed je... F, oké. Nee, maar dan ben je wel een punt nu kwijt. En nu weer. Dit is toch niet mogelijk, dit? Je bent dan 2 shots kwijt dat je F gebruikt, hè? Oh, oké. Oh ja. Kun je dat uitzetten. wel. Zo! For fuck's sake. Nee. Oh, A, I, nee. Honderdje. Hey! Oh, dat is deze one. Dat is this one. I like. Hey. Dankjewel. Mij een beetje passen. Ik heb hem. Paar. Oh, yo. Yo. Senior cheat even. Ik heb het niet gecheat. I did it legit. Nou, Pim, zie je? Dezelfde manier. Wee. Ik ga. Let's race. 3, 2, 1, 4, 8. Oh. Oh. It's a race. Ik ben nog boven.
Ik ga steeds boven. naar de onderhand gaan. Met de onderhand. Dit is wel een cool stukje. Oh, je bent me in het halen. Nee hoor. Wee. Wee. Oh, Ik ben dus eruit gevallen. Wat zeg je daarvan? dat kut is. Blijf liggen, balletje. Lief Gaan we naar balletje. beneden. Klauta. Hoppa. Par. Met je sombrero. Woep, woep. Heb ik jou nu voor... Ja, jij bent niet kutter dan mij. Sorry. Zo, ja, maar niet Bij zo. mij was het gewoon open veld met een gat erin. En jij hebt nu steentjes en muurtjes, heb ik helemaal. Ik kan het aan. Yo. Hoppa. Dubbel bougie. Baugie. Nou, you unlocked a Cowboy Pink. Hey. Oh, ik heb een nieuw head en cleaver. Een cleaver. Dat is een mes. Maar congrats, je hebt gewonnen. Yay! Ik snap ben wel trots. totaal niet waarom ze deze map Rage and Reward noemen. Dat Rage stuk, dat snap ik echt helemaal niet. Nee, gewoon niet. Oké. Ik zit er.